Dit wordt de kerstshow van Henny Huisman. Een sfeervolle, speciale aflevering. Met de man die op het bekende Jingle Bells een dankjewel kreeg. Met de vrouw die samen met Henny op bezoek ging bij de paus. En met nog veel meer mensen die lekker warm bij elkaar zitten in de studio, maar plotseling in het middelpunt van de belangstelling kunnen staan in deze bijzondere surprise show. Dames en heren, Henny Huisman! Dank u wel. Ik vind het zalig een surprise show op tweede kerstdag, want kerstmis dat betekent veel voor me. Daarom is ook dit programma opgenomen, want met kerst zit ik het liefst lekker thuis. Lekker met mijn gezin, net als u, naar de surprise show te kijken. Naar de 5e aflevering, ja! Dat lijkt me heerlijk. Naar de 5e aflevering alweer. En u reageert weer zo leuk op onze onderwerpen, op de filmpjes en de reunieën. Zijn hier ook mensen in de zaal die wel eens reunieën houden? Ik kom even bij je, ja. Waar? Van vroeger, van school misschien een reunietje? Van de familie. Familie, wat doet u dan? Nou, dan komen we een avondje bij elkaar en dan lekker koffie drinken en een borreltje. Ja, leuk. En, leuk. Ja, gezellig. Leuk, ja, gezellig type. Een reunietypje, hè? Ja. Waar zitten de meisjes van de corsetterie? Wie zijn daar? Daar kom ik even daar naartoe. Even kijken, mag ik even bij u langs, meneer? Hoeveel zijn dat, hè? 4 dus. Kom even mee. Jawel, jawel, kom eventjes. Kom maar. Durven ze niet. Wie is Mariet? Ben jij dat? Mariet, ga jij hier zitten. Hey, en wie is Lies? Ja. Jij, goed. Ga jullie daar even lekker zitten? Ja, gaan we zitten. Hey, is dat lachen met die reunieën? Ja. Ja? Ja, dat is heel erg leuk. Hey, maar een corsetterie, wat is nou een corsetterie? Is dat van wat je vroeger had met zo'n pin met stijgbeugels? Ingesnoerd. Ja, ik kan me nog herinneren van mijn moeder van vroeger, die was ook een uur bezig om het allemaal in te snoeren. Ja, dat duurde toen zo lang. En dat verkochten jullie? Dat verkochten wij. Hoe lang is dat geleden dan? 20 jaar. 20 jaar. Meer dan 20 jaar, ja. En zie je lachen. Zie je er een keer al die corsetjes weer voor natuurlijk. Ja. Hey, en 20 jaar geleden met elkaar gewerkt en nog steeds elk jaar een reunie? Twee keer per jaar gaan we een dag. Twee keer per jaar? Ja, gaan we een dag stappen. Doe maar. Ja. Hey, er is iets heel leuks toen gebeurd en elke reunie praat jullie daar weer over. Oh, ja, dat klopt. Nou, vertel het maar. Nou, toen ik daar werkte, toen was van, hoe heet die ook weer? Van, Loevenburg? Op het tweede Duitser. Van, Loevenburg bedoel je? Loevenburg, ja. Die gaf dat goldene shoes. Het gulden schot, wat ook bij ons is gedaan door Kees Schilbrood. Dat klopt, ja. Ja. De Caro, ja. Nou, en toen hadden de meisjes, die hadden gebeld naar mijn moeder, dat ik dus mee mocht doen, want ik had me daarvoor opgegeven. En toen belde mijn moeder, die belde ze in de zaak op en ze zegt van, goh, je moet meeschieten bij het goldene shoes. Dus dat was echt lachen en ik door die winkel op en dan in het Limburgs van, ik moet schieten. Ja, ja, ik moet schieten, vrij vertaald, ja, voordat we weer brieven krijgen. Ja, en toen? En die klanten in de winkel die keken echt van, wat moet zij nou? Ja. Zij moet schieten. En ik kwam dus achter en dan zaten de meisjes van het atelier en die waren aan het lachen. Dus ik zeg van, waarom lachen jullie nou? Toen had ik het in de gaten dat ze me dus voor de gek houden. Ja, en het verhaal gaat nog verder, ja. Want ik ben goed ingelicht, leef maar op. Ja.
Je hebt bijna, doordat er een telefoon was in het kantoor van je vader en de televisie in de kamer stond, heb je dus bijna een deur uitgesloopt dus. Om aan het spelletje mee te doen. Ja, dat klopt. Het is een beetje haar schuld geweest, hè? Ja, dat klopt, hè? En ze heeft er nog steeds een beetje spijt van. Maar jouw grote wensen zijn om nog één keer dat gulden schot te spelen. Dat gaan we anno 88 doen, dat kan. Oh. Ja, nou, echt waar. Ik ga, ja, precies. Als jij, Lies, met me meegaat. Oeh, ze moeten zo lachen. Lies, als jij nou hier gaat zitten, gewoon op deze kruk. Gewoon in het midden blijven zitten. Gebeurt niks. Hoeft niet bang te zijn. Zit je goed? Ja, oké. Okay. Ah, een geschiedschijf heb ik hier, hè, de kruk. Ja. Nou, we zitten bedoeling dat hij maar één van... Naast, nee, ze schieten, er gaat niks gebeuren. Anno 1988 gaat dat met laserstralen en zo. We kunnen helemaal rustig blijven zitten, komt helemaal goed. Hé, moet je luisteren. We hadden vroeger daar een hele beroemde cameraman. Jaap, ga even die grote snor. Dat kan helaas niet meer. Die is een beetje bibberig geworden, is wat te oud geworden. Maar we hebben nu een hele moderne cameraman. Dat is Pieter, mag je best een applausje geven. Hé, hey, Pieter. Kom maar bij. En die graag dan ook... blinddoeken. Hij is er zelf ook een beetje zenuwachtig om, want ja, je zal toch naschieten, Piet? Nee, ik kan niks zien. Nee, absoluut niet. Hoeveel vingers heb ik hier? Tien. Tien, ja, heel goed. Hey, nou, prima. Als jij nou een beetje opschuift, Mariet, kom ik ernaast zitten. Moet je luisteren wat er allemaal gaat gebeuren. Je ziet op die monitor, dat is een tv-toestel, zie je een soort van kruisje gaan. Dat sterretje. Dat sterretje dat zit vast aan Pieter, de kamer. Het is niet gevaarlijk of zo. Via een laserstraal gaat dan op een gegeven moment moet je gaan richten op de ballonnen die je daar ziet. Kijk, als je achter ziet. En je moet dus richten. Zit je goed, Lies? Ja. Op de rode ballon. Maar je, kijk, om het nog een keer moeilijker te maken, gaat deze schijf ook dus een beetje heen en weer. Dus je moet de opdracht geven aan Pieter. Kijk, daar gaat de schijf al. Je krijgt 30 seconden de tijd en de tijd gaat nu in. Maar ik zie die ballonnen niet. Nee, je moet die ballonnen, nee, omdat je het nog niet goed doet. Je moet zeggen, hoger, lager. Hoger. Ja. Misschien moet je wel omdraaien. Wat is nou? Omdraaien misschien weer. Omdraaien, ja. Pas op. Oh, stap. Links. Hoger. Stap. Links, meer zakken, midden. Oh, wat is dat? Pas op. Bal weg. Hoog. Nog 10 seconden. Rechts. Hoog. Schiet. Nee, dat is niks. Hoger. Nog 5 seconden. Maak het spannend. Hoger. Pieter. Hoger. Schiet. Bent u erg boos? Nee, ja. Helemaal. Ja. Zeg, prettige kerstdagen. Nee. Ze zegt het. Laat de schijf maar staan, jongens, anders val ik. Ze zegt het heel eerlijk. Ik heb haar ooit de poets gebakken. Ja. Maar we hebben voor u een nieuwe nieuwe jurk en droog en zo. En een badjas hebben we nog en zo. Het wordt helemaal, en dat haar, ja, dat stond ook hartstikke leuk. En, dames, daarmee is de wens in vervulling gegaan, of niet soms? Ja, yes, mijn wens in vervulling gegaan. Okay. Hartelijk dank. Je hebt wel gelachen, geloof ik, hè? Ja, goed zo. Dankjewel. Wat voor mij ook een beetje bij kerst hoort, is zo'n echte grote ijsshow. Ik kreeg een brief van Annie Bussemaker. Haar broer Jan Pieter heeft jaren geschaatst bij Holiday on Ice. Hij heeft getoerd en triomfen gevierd met Sjoukje Dijkstra en John Aanappel. Maar 10 jaar geleden is hij gestopt. Eigenlijk een beetje tegen wil en dank. Hij moest kiezen tussen zijn relatie en zijn schaatscarrière. En Jan Pieter die koos voor zijn privéleven
En toen hij stopte, stopte hij ook helemaal. Hij heeft nooit meer geschaatst, tot hij werd overgehaald door het 5-jarige dochtertje van zijn zus. Iedere zondag gaat hij nu naar de ijsbaan in Nijmegen met dat hele kleine meisje. En Jan Rietman vroeg aan Jan-Pieter Scholz of hij nog één keer mee wilde doen aan die prachtige revue van Holiday on Ice. En net doen nog een dagje kopen. Oh jeetje. Dag. Goeiedag. Jan Rietman van de Surprise Show. Hallo. Hartelijk welkom bij ons in de show. Prachtige zaken heeft u hier. Ja. Ik heb een vraagje. Ja. Zo'n jaar of 12, 13 geleden denk ik was er een hele happening in Münster. Want ja. Daar nam je afscheid van Holiday on Ice. Ja, dat klopt. Daar heb je lang bij geschaatst, hè? Ja, een hele tijd. Is dat leuk? Heel leuk. Heel veel plezier gehad. Inderdaad. Mis je dat wel eens? Soms wel. Ja. Nou, dachten wij van de Surprise Show dat het misschien een leuk idee was... Ja. Om jou eens te verrassen om nog één keer wat met Holiday on Ice te doen. Oh jeetje. Ben je daar klaar voor? Ja, ik vind het heel erg leuk. Denk je dat dat nog gaat? Dat me heel erg. Denk je dat dat nog kan, lekker schaatsen en in zo'n nummer bijvoorbeeld meeschaatsen? Als we het voor elkaar krijgen natuurlijk. Dat moet ik proberen. Weet ik niet. Ja. Durf je het aan? Misschien moet ik nog even een klein beetje repeteren, maar dat gaan we nog van tevoren even doen. Goed, oké. Okay. En je ziet het, hij doet het. En ik ben benieuwd hoe het afloopt. Ja. Ja. Of we zeker misschien zijn of het goed afloopt. Het was gisteren, want toen is Jan-Pieter in training gegaan voor zijn comeback bij de IJsrevue. En daar horen we straks meer over. Er zijn van die mensen die klagen niet. Die houden hun sores binnenshuis. Die willen geen bedankje. En zo'n man is meneer Maret. Al 25 jaar buschauffeur. En al 22 jaar zorgt hij voor zijn invalide vrouw. Zoals meneer Maret zijn er gelukkig meer, weet ik uit de post, voor de Surprise Show. En daarom is deze Surprise Song voor iedereen die weet wat liefde is. Maar vooral voor meneer Maret. En het begint op een mistige ochtend in Noord-Holland. Als ik goed ben ingelicht, dan komt hier om 8:45 de bus aan. Van Benningbroek naar het volgende Noord-Hollandse plaatsje. En die bus ga ik niet nemen, maar de buschauffeur gaat vandaag om. Het is al 25 jaar buschauffeur, meneer Maret. En hem gaan we vandaag in het zonnetje zetten. Nou, lijkt dat eenvoudiger dan het is. Want meneer Maret houdt helemaal niet zo van drukte en van toestanden om hem heen. Maar wat is het nou het geval? Hij heeft een vrouw die heeft MS. Suikerziekte ook nog eens erbij. En hij heeft een ongelukkig kind, een lichamelijk gehandicapt kind. Nou, daar hoor je hem nooit over. Dat is al 20 jaar zo aan de gang, die situatie. En buren hebben geschreven. Zekere Hermie heeft mij geschreven, een ontzettend lieve brief. Als nou iemand verdient om in het zonnetje gezet te worden, doe dan die buschauffeur die er straks aankomt. Meneer Maret. Hey, ik ben geen huisman. Mag ik mee rijden? Ja, dat mag. Ja. Meneer Maret, u gaat van deze bus niet af. Oh, dat is niet zo leuk. Want u zit vandaag in de Surprise Show. Oei. Oei. Uw collega's hebben van al op de hoogte gesteld. Die komen straks naar binnen toe om de dienst over te nemen. En u gaat met mij mee, want u weet zelf wel... een klein beetje waarom u weer graag in het zonnetje willen zetten. U bent een man die daar niet van houdt. Nee. Dat weten we ook. Maar we weten het een en ander van de familie, van uw zieke vrouw, van uw zieke zoon, die al jarenlang verzorgt, zonder ooit maar eens te mopperen. En buurvrouw Hermie, die kent u wel, hè? Ja. Ja, die heeft geschreven en die zegt, als nou een man het verdient om in het zonnetje gezet te worden, hij wil het niet, hij houdt er niet van, is het buschauffeur Maret. Wat een boze buurvrouw. Wat een boze buurvrouw. Ja. Wat een boze buurvrouw. Dat had je niet gedacht, hè? Nee, zeker weten. Als je dat jasje aan wil trekken, dan zal ik uw collega even roepen. De chef staat erbij voor als je het niet geloven wilde.
Kijk, zijn geldmaatje neemt hij mee meteen. Wat dacht je dan? Ja. Ja. Dat is zeer belangrijk. Lillijke boze buurvrouw. Goh, wat hebben we nou gemaakt? Ontzettend, hè? Verdorie. Ja. Jongen, ik ben er stil van. Potverdorie. Jongen. Mijn vrouw trommelt in mijn vuist. Niet zo, hè? Nee, hartstikke leuk. Goeiedag. Hey, morgen, Riddick. Zal ik voorgaan? En waar ik volgens mij zie. Andor. Hey, kom op. Dag. Goeiemorgen. Mevrouw Maret. Ik kom uw man brengen en een bosje bloemen. Want, goeiedag. Aangenaam. De surprise song vandaag, die is voor uw man. Omdat hij u al zoveel jaren goed verzorgt. Ja. Zonder ooit maar te mopperen. Altijd maar met liefde. Ja. En vandaar dat we hem vanochtend hebben overvallen in de bus. Hij dacht dat hij de hele dag moest werken. Maar hij gaat met ons mee. En u gaat ook met hem mee. Oh. En zoon Fred gaat ook mee. En zoon Jan komt er ook straks naartoe. Zo. Maar jij is mij. Dit is het pakketje. Hartstikke leuk. Alsjeblieft. Dankjewel, dankjewel. Hoor je keer op keer. Oh, het komt er zomaar uit. Het betekent al niets meer. Nee, dankjewel, dankjewel. Hoor hoe vlot dat gaat. Maar er zijn er nog een paar waar dat nu eens echt op slaat. Het leven is soms hard. Het noodlot dat ons part. Je gaat er tegenaan, zonder ooit een klacht. Iedere dag en nacht, sta je maar weer klaar. Je doet het en je prijst nog ieder uurtje met elkaar. Dankjewel, dankjewel, naar jou gaat alle eer. Van jou hoeft al die aandacht niet, maar mag het voor een keer. Dankjewel, dankjewel, voor een prima vent. Die niet alleen met witte kerst heel goed de liefde kent. Stil draag je het kruis, je houdt het binnenshuis. Je vindt het heel gewoon, dat zorgen voor elkaar. En was het dat nou maar, dan was de wereld goed. Een voorbeeld met de kerst van hoe het eigenlijk moet. Dankjewel, dankjewel, naar jou gaat alle eer. Van jou hoeft al die aandacht niet, maar mag het voor een keer. Dankjewel, dankjewel, voor een prima vent. Die niet alleen met witte kerst heel goed. Meneer Maret, dit applaus is voor u. En ik ben er bijzonder trots op dat ik een man als u heb leren kennen. Surprise, surprise. Jan Rietman moet met Jan Pieter Vos in de Rai gearriveerd zijn. Holiday on Ice staat op de dag van deze opname in Amsterdam. En vraag aan Jan hoe de repetities zijn verlopen. Nou Henny, de repetities zijn hartstikke goed gegaan. En Jan Pieter staat naast me. Dat was een innoverend dagje, hè, gisteren? Ja, een paar uurtjes. Ja. Maar het was wel hard, hoor. Wat gaat er door je heen, Jan Pieter, dat je in één keer weer zo dat gevoel hebt van die sfeer, van die revue? Ten slotte is dat zo'n grootse ijsshow. Ja, dat is een heerlijk gevoel. Ja. Het is heel fijn. Je hebt het echt gemist. Ik heb het gemist en ik vind het al heel fijn om weer hier te zijn. Ja. Alleen een beetje kriebels in mijn buik natuurlijk. Ja, maar het hoort er een beetje bij, hè? Ja. Henny, zullen we even gaan kijken van wat we allemaal gedaan hebben gisteren hier op het ijs? Oh ja, dat lijkt me enig, ja. Een klein kijkje achter de schermen van zo'n grote ijsrevue als Holiday on Ice en hoe Jan Pieter alles heeft zitten repeteren. Ja, ja. Five, six, seven, eight.
1, 2, get up to 4. So, 3, 4, 4, that's a good answer. Good answer. Good answer. Jan. Jan, hoor je mij nog? Ja, natuurlijk. Hè. Nou, ja. Wie is die man daarnaast? Dat is Mario, die komt uit Argentinië. En die heeft alles ingestudeerd met Jan Pieter. Hè. Was een goede Jan Pieter. Hè. Ja, ja. Fantastisch. Ontzettende hulp geweest ook. De trainer van het grote Holiday Night spektakel. De line captain van de show. Ja, ja. En die heeft het mee gestudeerd. Ja, ja. Want er lopen hier dus allemaal kampioenen rond, Henny. Dat geloof je niet. Nou, als jij het zegt, geloof ik het wel eens. All afternoon. Long practice. No, I know. After that, have a week off. Ja, het zweet het op zijn voorhoofd, zie ik. Ja. Ja, dat heb je met ijs niet zo snel in de gaten, maar dat is heel vermoeiend natuurlijk. Ja, het is ook heel heet eigenlijk in die hal. Ja, het is vrij warm. Het is gewoon de inspanning ook. Ik ben het dus helemaal niet meer gewend en ik heb dus ook geen conditie meer. Nee. Nou, wat ik zo zie, valt wel erg mee, moet ik zeggen. Nou, in vergelijking met de anderen is dat niet. 6 up, 7, dan 1, 3, 4, around, 5. Zo, Jan-Pieter. Dat is wat anders dan sigaren verkopen, hè? Heel wat anders. Oh, jeetje. Zwaar? Nou, heel zwaar. Ik heb weer respect voor de hele koers, de hele show. En dan moet de show nog komen, hè? En dan moet de show nog komen. Maar deze heb je al, kijk eens. Ja. Mooi, hè? Ja. Oh, jee. Pas op, val niet. Zo zwaar is dat nou, de trainen voor zoiets? Ja, dat is wat anders dan piano spelen, hè? Dat is heel wat anders. Ja. En veel gladder ook. We hebben nu nog maar een paar minuten, Henny, voordat Jan-Pieter dus op moet. Tussen al die grote sterren. Ik heb vreselijk veel respect voor je, want ik heb het nu een beetje van dichtbij gezien, Jan-Pieter. Het is eigenlijk heksenwerk. Zo moeilijk allemaal. Inderdaad, het is heel hard werken. Ja. Dus je moet al die pasjes goed doen? Dat hoop ik. Maar ik heb een hele goede hulp. Voor en achter mij, nou, die mensen zijn fantastisch allemaal geweest. Dus, en vanavond ook, zullen ze me... Nou, en Henny steunt je ook, hoor. Ja, we duimen allemaal hier in de studio voor je. Dank je wel. Hoe gaat het straks allemaal aflopen daar in de rij bij die Holiday Night met Jan-Pieter en Jan? Een telefoon. Maar, waar bel je door? En zijn het echte snoepjes? Even proberen. 5 cent erin. Oh, is maar 1 bal dus voor 5 cent. Dat is niet veel, maar hij doet het wel echt. Die bewaar ik nog even voor na de uitzending. Hier is de hoorn. Dan gaan we de nieuwe uitnodigen voor volgende week, want dan hebben we weer iemand nodig. En dan gaan we even kijken hoe dat gesprek zich gaat ontwikkelen, want de mensen doen altijd bijzonder verrast. En de meesten geloven het ook niet. Hé? Ga kijken. Marike Westerweel. Goedenavond. Hallo. Met wie spreek ik? Met Westerweel. Met meneer Westerweel? Ja, met zijn zoon. Met zijn zoon? Ja. Ach, is je vader aanwezig? Ja hoor. Fijn. Pavia. Ja. Met mij. Nou, met mij dan ook. Ja, wie is mij? Goeie, ja, maar wie is die andere mij? Tante. Wat zegt u? Tante. Tante? Ja. Heeft u een tante met een zware stem dan? Ja. Is dat echt zo? Welke tante is dat dan? Ja, dag. Bent u er nog? Ja. Bent u meneer Herman Westerweel? Ja. Uit Den Helder? Ja. Ja. Goedenavond. U spreekt met Henny Huisman van de Surprise Show. Niet te geloven. Dat geloof je tegen jezelf. Ja, wat denk je dat ik op tweede kerstdag met een kauwgomballenmachine aan mijn oor ga zitten als het niet waar is? Ja hoor, volhouden. U woont toch in Den Helder? Hoe weet ik dat nou? Correct. Nou, en is toch maar 1 Herman Westerweel? Ja, correct. Die speelde toch heel vroeger in een marineband? Ja.
helemaal correct. Ja, met een steelpan. Ook ja. Ja. Nou, wat moet ik nou weer doen om te bewijzen dat ik het ben? Ja, Jezus. Ik word tegenwoordig overal blazen, dus... Jij wordt tegenwoordig overal blazen, maar ik, heb ik die naam dan? Wat zeg je? Heb ik zo'n naam dan? Nee. Dat mensen zouden bedonderen? Nee, toch? Nee, maar stel dat het zo is, hè? Stel, oké. Okay. Ja, nou, je stem te horen nou een beetje, geloof ik het wel. Maar wat is er gelach achtergrond? Ja, je hoort dat mensen lachen. Ja, natuurlijk, want die zien mij hier met een rood hoofd zitten, zo van, ik word weer een keer niet herkend. Ja, lach er maar even om. Ja. Ik vind het vreselijk. Maar dat is correct, maar hoe kom je aan mijn adres, ik vraag hem af. Ja, daar zijn we zo handig in, joh. Oh, ongelooflijk. Nee, uw vrouw heeft geschreven. Mijn vrouw? Ja, uw vrouw. U heeft toch een vrouw of niet? Hallo? Ja? Ja, nee. Dat is even... Ik ben hier niet goed van. Ah, dat heb ik ook wel eens. Ah, dat geeft niks. Maar u heeft toch een lieve vrouw of niet? Ja, dat is correct. Nou ja, en die heeft geschreven en die zegt van... Mijn man die speelt enig eerste pan. Ja, ik kon het ook niet geloven. Ja, dat was eenmaal, hè? Ja, dat was in 1962 voor het laatst, hè? 1962, 63, ja. Ja, precies. Ja. Ja, ik heb het hier op een kaartje staan, hoor, dus denk ik dat ik het allemaal op mijn hoofd doe. Ja. Maar het gaat dus eigenlijk, ik zou zo graag willen uitnodigen om met die steelpan volgende week naar de studio te komen. Ik heb helemaal geen steelpan meer. Je hebt toch wel... Ik heb slecht op een koker als in de rammen. Je hebt toch wel heb je wel een keuken thuis? Ja, dat heb ik nog wel. Zitten er wel een paar pannetjes in? Ja hoor. Nee, maar nou, als ik nou zeg dat ik een steelpan regel. Ja, maar dan zou ik toch op een rij wouden, ik had die noten moeten weten. U bent het nou vanaf 62 verleerd? Ja, natuurlijk. Wel, nee. Ik heb in die jaren nooit met de gerotzooid. Nee. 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 Dat is gewoon een eerlijke zaak. Wie had ik nou aan de lijn? Als eerste? Wat? Wie had ik nou aan de lijn als eerste? Mijn zoon. Ja, daarom. Nou, dan heb je toch wel eens gerotzooid. Ik ken dat helemaal niet meer. Hallo? Ja. Ja. Nee, maar als ik... Nou, moet luisteren. Ja. Korte metten maken. Ja. U gelooft dat ik het ben. Klaar. U komt volgende week naar de studio. En ik zorg dat er wanneer? Wat... Volgende week. Wat volgende week? Ja, volgende week. Ja, wanneer? Over 7 dagen dan. Ja, hetzelfde. Ja, gewoon... Dan moet ik dan zeggen, over een maand zit ik alleen in de studio met u, met die pan. Nou, dan wordt het toch nog gezellig. Ja. Hey, maar... Even een vraag, hè? Ja. Ik heb helemaal geen ding, joe. Ik heb zelf, ja, ik heb wel een ding, maar niet zo'n stijl dingetjes. Ja, ja. Heeft het wel meer last met de kerst? Nou, mooi luister, ik. Nou, dat geeft niet, maar... Ik heb het vanaf 62 niet meer gedaan. Wel gewoon drummen, dus... Ja, moet je eens dubbelzinnig voor het denken, is het niet te geloven? Nee, niet waar! Ja, nee. Nee, maar het woord steelpan is in één keer zo komisch en dat hij het niet gedaan heeft en zo, dat hoef ik allemaal niet te weten, man. Wat speelt u, eerste of tweede pan? Nou, ik speel helemaal geen pan meer. Wat? Mijn vriend, die heeft een fluit. Misschien een maar nee, even serieus. Dat steelband gebeuren, dat is helemaal over. Hallo? Ja? Kom nou maar met die pan, joh. Volgens mij liggen jullie daar in de deuk. Wat? Volgens mij liggen jullie daar in de deuk. Ja, vind je gek? Ja, vind je gek? Hey, ik wist niet dat Den Helder zo leuk was, zeg. Hey, maar moet luisteren, ik zorg voor een pan. Wat voor, gewoon een eerste pan, dat heet de eerste pan. Ja, dat ken ik wel op rammen, want ik klinkt als een, op een bel geschuit natuurlijk. Ah, dat geeft niks. Nee, ja, dat wordt hartstikke leuk. En dan zien we elkaar volgende week, is gezellig. Ik denk maandag, dat de mensen graag willen wanneer zien. Wanneer is dat, een maand, hè? Ja, maandag. De surprise is toch altijd maandagavond? Ja. Of kijkt u nooit? Ja, zeker weten. Ja, daarom. Dat vind ik leuk. Nou, hartstikke gezellig dat u komt. Herman Westerweel. Ja. Volgende week in de studio. Goed? Ja, nou zul je de aap zien hobbelen, hoor. Nee. Ja. Dit is niet te geloven. Hallo, weet je nog? Wat? Voor mij leg je in de deuk daar. Nee, dat hartstikke, het wordt heel erg leuk. En prettige kerst verder. Ja, tot volgende week. Prettige kerst. Ja. Ja. En een zalig uiteinde. Ja. En tot volgende week. Oké. Okay. Dag Herman. Hoi Ajax. Dag. Dag. Tot volgende week. Nou, jongen, wat een gesprek. Vorige week sprak ik via een pinguïn met een frater. Dat heeft u vorige week ook gehoord.
met frater Thijssen uit Kuik. En hij zou proberen zoveel mogelijk leden van de 7 koor die hij dirigeert mee te nemen naar de studio voor een fraai kerstlied. En dat lijkt gelukt te zijn. Opgetrommeld. Allemaal zalig kerstfeest. Prachtig gedaan, jongens. Jullie willen frater niet missen, hè? Nee. Nooit meer. Nee, want u bent 3 jaar over de 65 plus heen. In verband met de leeftijd. En, gedaan, ja, maar iedereen zegt, die frater moet doorgaan. Ze kunnen u niet missen. Misschien kunt u helemaal missen, maar zei u niet. Er zijn altijd bazen die meer weten, hè? Ja, dat is waar. Maar ik vind dat het met alle inzet doet u dat met alle liefde altijd weer die mensen bij elkaar zetten. Heel erg hartelijk dank daarvoor. Graag gedaan. Oké. Dat was die aardige frater met zijn 7 koren. Ik heb nog een oproep voor u. We krijgen veel brieven van mensen die iets kwijt zijn. Huisdieren soms een dierbaar souvenir.
of ook vaak een poëziealbum, of zoals wij allemaal zeggen, een poesiealbum. En we kregen een brief van een vrouw uit Rotterdam die een poesiealbum gevonden heeft. Dus is de vraag, wie verloor in december 1967 het poesiealbum in de Stolkstraat in Rotterdam? In de Stolkstraat in Rotterdam, laat het alsjeblieft weten via de KRO. En weet u ook nog originele gekke manier om iemand eens te verrassen? Wilt u mij helpen met vooral de vreemde, de grappige surprises? Die zoeken wij voor dit programma. Uw ideeën zijn van harte welkom bij KRO Surprise Show. Postbus 1600, 1200 BP in Hilversum. Het is een verve Jan Pieter in Amsterdam. Hij mag het ijs weer op en dat heeft hij jaar niet gedaan. De laatste tijd traint hij zijn nichtje van vijf een beetje. Maar zelf weer in een show. Hallo, Jan. Henny. Ja. Hoor je ons? Ja, ik hoor je. Een beetje zachtjes praten. Ja, dat moet ook. We staan direct achter het gordijn. De kombeweging hier. Nou, alle succes van de wereld. Dankjewel. Zullen we wat dichter naar het gordijn gaan? Ja. Oef. En dit zijn ze, niet de gordijnen. Hierdoor moet het gebeuren. Wat zeg je, Jan Pieter? Nou blijven die andere twee. Ja. Die hebben natuurlijk tijd genoeg. We zijn er twee kwijt. Nou, dat komt wel goed, joh. Dat komt goed. Even kijken. Het komt helemaal goed. Het is ook wel muziek om heel zenuwachtig van te worden. Ja, het is echt... Ja, de muziek het blijft ongeveer hetzelfde. Dus je kunt bijna niet horen wanneer je op moet. Ik heb het dus nou al 10 keer gehoord, denk ik, maar ik weet het nog steeds niet. Ja, een hele droge mond, zei je net. Ja, ik heb een hele droge mond. Nou, de volgende is al op, dus... Daar gaat hij heen. Ja, succes. Het applaus zwelt aan. En daar komt hij. Er komen mensen van het ijs af. Er komen er nog een paar af. Oh, spannend. En Jan Pieter, kijk, vertwijfeld. En daar is onze Mario. Mario, good luck, hè? Thank you very much. Good luck for him. Absolutely. Zeg maar niks meer nu, want... Ja. De droom van onze Jan Pieter om nog 1 keer bij Holiday on Ice mee te schaatsen in de revue. Wordt geteld. Ja, daar gaat hij. En daar gaat hij, onze Jan Pieter. Jan Pieter,
Kijk eens wie ik meegenomen heb. Ach, dat is het kleine nichtje van vijf. Oh, nee. Wat enig. Haar geeft jij schaatslessen? Ja. Wat vind je, Leonneke? Heeft hij het goed gedaan? Ja. Was je trots op hem? Ja. Hij geeft jou schaatslessen? Ja. Jan? Ja? Is het waar nu wat ik hoor? Ben ik in de hele rij nu ook te horen? Mensen, is Henny hier te horen? Joe! Dat is ook een surprise. Nou, een geweldig, Jan-Pieter, dat dit gelukt is. Dat jouw droomwens is in vervulling gegaan. Ja. Ik vind het zo'n raar idee dat ik in de studio op een bankje in de hele rij te horen ben. Maar je hebt het echt werkelijk fantastisch gedaan. Vindt u niet, dames en heren, daar ook? Ja? Dag mensen daar! Dag Jan-Pieter, dag Leon. Dag Henny. Dag allemaal. Surprise, surprise. Zo, dat was de grote wens van Jan-Pieter en die ging in vervulling. Waar zit nou Lies van het begin, die zo nat was? Is dit dan? Ja, daar zit ze weer. Ben je helemaal droog, Lies? Helemaal droog, alleen nog niet achter mijn oren, maar dat komt ook. Oké. Waar zit Thea Krans? Waar zit Thea Krans? Niet, daar? Dat Thea Krans? Kijk, zo verschrikt. Wie is Thea Krans? Ben jij dat? Mag ik even voor u langs? Hallo? Thea, we hebben een... mag ik even bij jou op schoot zitten? Ja, ja, ja. Lekker, kom maar. Ik heb het tegen de buurvrouw. Hey Thea, wat kan voor jou nou een mooie surprise zijn? Want we kregen een brief iets over een supermarkt. Wat een rot geit. Heb je trouwens warme knieën, zeg. Lekker, hè? Jongen, jongen. Hey, vertel eens, wat wil je nou precies? Wat zeg je? Je bent een beetje verkouden, ja. De stem ben je kwijt. Nee, we kregen een brief. Je wil zo graag op een motortje rondrijden in een supermarkt. Toch? Ja, zoiets. Ja. Ja, kom je aan? Nou, ja, dat zijn van die dingen die ik dan gewoon hoor en zo, ja. Hè. Maar dat is dat van de reclame wat je graag na wil doen, hè? Ja, van Simone Kleinsma. Simone Kleinsma doet dat, ja. En zo'n reclamespot en dat wil je ook zo graag. Ja, toch? Het geluid komt een beetje terug. Jee, wat heb jij warm? Wat is dit van jou? Zo'n schoonzusje. Je schoonzusje? Ja? Hoe heet je? Corine. Wil je even met me meegaan, Corine? Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Dat meen ik, ja. Het ging om thee, hè? Ja, dat is mee. Nee? Nee. Dat dacht je? Nee. Corrie? Ja? Het gaat om jou. Dat kan niet. Dat kan wel, want... Nee, dat ging om thee, hè? Ja. Maar zet dat maar even uit je hoofd, want het gaat echt om jou. Ik ga even terug naar een periode. Jouw moeder is overleden. En toen... Sorry. Nee, geeft niks. Je overleed je vader ook. En toen ontdekte je iets. Ja. Wat ontdekte je? Dat ik een zusje had. Dat heb ik nooit geweten. Een half zusje? Ja, dat half hoeft er niet bij. Nee, dat hoeft er inderdaad niet bij. Maar officieel een half zusje. Officieel een half zusje. Ja. En dat, dat woonde niet in Nederland, hè? Nee, dat woont helaas in Australië. Ja, maar ze woonde oorspronkelijk... In Engeland. In Engeland. Ja. Nou, ik zal iets opnoemen wat je allemaal gedaan hebt, want het werd bijna een obsessie voor je... om dat zusje van je op te zoeken. Ik heb het eventjes genoteerd. Je hoorde het op 19 oktober 1984. Toen heb je het gehoord. Je hebt gebeld met het ministerie van Buitenlandse Zaken. Met de Engelse ambassade. Want dat is niet mis wat je gedaan hebt, hoor. Gebeld met adres onbekend. Het programma van de KRO was in 85. Een Engelsman, Mr. Greenman, die ging je helpen. Hij heeft de geboorteregisters nagekeken. Het leger des heils heb je ingeschakeld. De marine is gaan zoeken. De Rode Kruis, de administratie van ziekenhuis heb je nagekeken. Er kwam een oproep op de BBC-radio. Een advertentie in Engelse kranten. Foto's in etalages. Toen weer de radio, het tienjarig bestaan van het programma van de KRO. Uiteindelijk een oproep in Surprise Prize. Dat is het Engelse programma van de Surprise Show... wat gepresenteerd wordt door Cilla Black. Ja. Toen ontdekte je
dat je zusje dus in Engeland woonde. Ja, dat althans, ja, je kwam toen terecht bij je Engelse moeder. Nou, niet bij mijn Engelse moeder, bij mijn zusje de moeder. Ja, precies. Ja, ja. Ja, schat van een mens. Ja, en dat is een ongelooflijk nauw contact. Een hele nauwe band is daarmee. Ja. Want je voelt het een beetje na het verlies van jouw moeder als haar moeder. En zij voelt jou gewoon als kind. Dat zegt ze, ja. Ja. Ja, ze heeft er nog een dochter bij. Ja, ze heeft er nog een dochter. Kon er makkelijk bij, want ze heeft er een heleboel. Ja, precies. Het is een schat van een mens, ja. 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 Hey, Violet heet ze. Violet Lettervaart. Ja. Waarom heb je er nou nooit opgezocht? Want dat kon niet. Waarom niet? Dat kon niet. Zij heeft in de tweede huwelijk, dus na de geboorte van mijn halfzusje dus, is ze hertrouwd. Toen heeft ze met haar man afgesproken dat ze tegen haar kinderen, die uit dat huwelijk geboren zouden worden, nooit zou vertellen, pardon, dat zij een buitenechtelijk kind had gekregen. Mm-hmm. En dat was een afspraak en die stond voor haar, daar moest ze zich aan houden, vond ze. Ja. En daar heb ik ook respect voor gehad, want ik had eigenlijk wel gelijk naar naartoe willen gaan. Ja. Toen ik haar gevonden had. Maar ik moet het meeste, dat moet ik respecteren, vind ik. En ook die man heb ik ontzettend veel respect voor, want hij heeft toch maar mijn zusje opgevoed. Dat is waar. En ik neem dat petje voor hem af. Maar die Engelse moeder die zegt die zelf zegt, ik heb een Nederlandse dochter erbij gekregen, zijn eigen woorden. Die heeft alle moed bij elkaar genomen en die heeft gezegd, ik wil absoluut kennis maken met die Hollandse dochter. Ja. Dus hier is voor jou Violet, jouw Engelse moeder. Ja, kom maar, Violet. Hallo. Bedankt. Kom nog even zitten. Violet. Hallo. Hallo. Nice, je bent hier. Please sit down. Ja. Ja, gaat Violet daar zitten eventjes? Please sit down hier. Lady. Zo. Een wonderbaarlijk verhaal. Want in één keer ontdekte je na de dood van je vader dat je een zusje hebt in Australië, dus een Australische zuster en een Engelse moeder. En het grappige en het mooie is eigenlijk ook dat je zusje en jou schijnen zo ontzettend op elkaar te lijken. Jullie sturen elkaar brief en zo? Ja, en foto's uiteraard. Ja. En dat is hartstikke leuk, echt. En vind je ook zelf dat je op lijkt? Nou, qua karakter in ieder geval. Ja, alle ja. Twee een beetje driftkikkertjes af en toe. Ja, en, ja. Hartstikke leuk. Ja. Nou, ik ben ontzettend nieuwsgierig of de mensen thuis en hier ook vinden dat jij op je zusje lijkt. Want hier is iemand die je nog nooit gezien hebt in je hele leven, maar wel je zusje is, zoals je zelf hebt gezegd. Jackie! Is dus niet voor niets geweest. Ga lekker zitten bij elkaar. Dat zullen jullie veel met elkaar te bepraten hebben. Oké. Okay. Ja. Oké. Okay. Ja, dames en heren, fantastische herinneringen en ontmoetingen. Het hoort bij de Surprise Show. En ook liefde en dankbaarheid. Waar zit mevrouw Margriet van Durmen? Waar zit die? Wie is mevrouw Margriet van Durmen? Bent u dat? Bent u dat, mevrouw? Ik heb... mag ik er even bij komen zitten? Mag best. Hallo. Ik heb een prachtige brief. En mag ik die even voorlezen voor u? Mijn naam is Caroline, 26 jaar en moeder van twee zoontjes. Graag had ik mijn moeder eens op een speciale wijze bedankt voor de steun en hulp die zij mij en mijn huisgezin schonk tijdens die vele maal dat ik ziek was. Dit alles na een leven met veel tegenslagen. 12-jarig dochtertje, kankerpatiënten, dag en nacht verzorgd en na 3 jaar ook overleden. Een goede moeder met raad en daad voor de 4 andere oudere kinderen. Ik weet dat zij 1 stille wens koestert. En die wens is ooit eens Engelbert Humperdinck live aan het werk te zien. Hier is voor u Engelbert Humperdinck! Thank you.
kiss your sweet little head while you're sleeping. Just a few moments more, then I'm leaving. I'll miss you, my baby. It's making me cry. So I'll whisper these sweet words instead of goodbye. Abaichi bon, baichi bon, bon. Abaichi bon, baichi bon, bon. There is some kind of magic about you. Can't imagine how we got by without you. You made us a family that wonderful night. Now like three candles burning, love is three times as bright. Abaichi bon, baichi bon, bon. Abaichi bon, baichi bon, bon. Just one last time, let me hold you and remember what your daddy has told you. And if you're unhappy, well, I am no way to make. Abaichi bon, baichi bon, bon. Abaichi bon, baichi bon, bon. Abaichi bon, baichi bon, bon. Abaichi bon, baichi bon. Mr. Humperdinck, this is the lady. Thank you very much. Thank you. Merci, Henny. Merci, hartelijk dank u. En Albert Humperdinck, dames en heren, speciaal voor u. Dat was Engelbert Humperdinck, speciaal voor die mevrouw. Ik ben onlangs naar Rome geweest. Niet alleen, maar met mevrouw Hendricks. Een gelovige, zorgzame vrouw die als allergrootste wens een audiëntie bij de paus had. Dat schreef haar broer. Maar eerst moest ik mevrouw Hendricks mee zien te krijgen naar het Vaticaan. Dit wordt een hele bijzondere surprise. We gaan iemand die hier met TNO werkt... In Arnhem, mevrouw Hendricks, verrassing, we gaan naar de paus. Dat hebben we geregeld. In Rome, het Vaticaan. Zij werd nergens van. We gaan naar binnen toe en ik vraag, gaat u met me mee naar de paus? Dus u begrijpt, ik mezelf ook een beetje zenuwachtig. Mevrouw Hendricks. De Soundmix Show, meneer Huisman. De Soundmix Show, maar ik kom eigenlijk voor de Surprise Show. En ik kom voor u.
Van uw broer heb ik een brief geschreven. Ja? Gekregen, moet ik zeggen. Ik ben een beetje helemaal in de war. Omdat het om een verrassing gaat. Hij is voor u. Maar ik zelf sta ook een beetje te tillen op mijn benen. Want ja. Ik weet dat uw grootste wens is om ooit de paus te ontmoeten. Ja. Dat klopt. Ja. Ik ga u meenemen naar Rome. Naar het Vaticaan. We zijn er 3 maanden mee bezig geweest. Het voor elkaar om een audiëntie te krijgen bij de paus. Dus u gaat nu mee en we gaan naar de paus toe. Hoe vindt u die? Ik moet er bijna van. Het is wel iets bijzonders, hè? Goh, en ik dacht dat het een actiegroep was. Een actiegroep? Nee, wij waren het. Maar wanneer gaat dat dan gebeuren? Nu? We gaan naar het vliegtuig toe, we gaan naar Schiphol. Ja, maar ik kan zo... Dan gaan we even wat spulletjes ophalen bij u thuis. Je moet natuurlijk in het zwart of zo zijn, hè? Stemmig, ja, denk ik. Maar luister eens even. Ja, maar moet ik toch even... we gaan nu en wanneer gaan we dan weer terug? We komen over 2,5 dag terug. Ja, moet ik even aan Jozef denken. Jozef, ja, er is wel een mevrouw in de flat die het al doet. Of een meneer in de flat. Jozef, dat is uw Pietje. Ja, dat is Jozef, dat is Pietje. Ja. Ja, staat u even, hè? Ja, dat was zeker. Ja, maar hoe komen we dan op Schiphol? Het wordt allemaal geregeld voor ons. Surprise show. Ja, maar en een hotel, want ik heb hotel wordt geld, door ons betaald. Oh, ja, ik doe me erg zorgelijk. Nou, ik ga mee in ieder geval. Ik ga mee en Pietje die zegt... Pietje gaat niet dood, dat komt best voor elkaar. Nee, dat is Jozef dan. Even zien, wat een eigen... Oh, dat komt hier op. Dat is speciaal. Even kijken, dit. Nou... Zo, oh, dit is wel leuk. Dat is een hele goede boek. En dit kan ook niet meer anders. Dan moet ik even mijn collega even waarschuwen. Iedereen, waarschuw iedereen maar. Ik begrijp best dat het niet iets is wat u overkomt. Zo, even D. Ik heb de deur. Zo. Had u niet gedacht? Ja, ik ben niet meer eigenlijk. Ja. Dus, mijn tas, die moet ik natuurlijk ook even pakken. Ja, tandenborstel en al dat soort dingen, ja. Zo. Heb je goed geslapen vannacht? Heeft u goed geslapen? Ja, dat gaat zo. Zeg, moeten we maar even bidden, hè? Ja, natuurlijk, ja. Zullen we doen? Nou, smakelijk eten, hè? Ik had een kort op bed. Ja, maar dat geeft niet. Geeft niet, hoor. Hoe heeft u zich nou een beetje voorbereid op dit? Wat, op het bezoek, zeg maar. Ja, voorbereid... Behalve dat het er mooi uitziet. Nou, ik heb het toch wel maar een beetje over me heen laten gaan. Dus toch aanvankelijk heel erg opgewonden. Maar nu ben ik erg blij dat ik hier ben. En nu begin ik pas te beseffen, hè, dat ik naar de paus toe ga. Ja, en omdat ik gisteren iets hoorde over dat u dat wilde geven. Ja, dat pakje. Maar dat heb ik boven liggen. Ik heb het al wel ingepakt. Dat mag ik weten, hoor. Ja. Ja, dat wou ik wel mee. Maar ik denk, je mag nog niet weten. Nee, je moet de paus het eerste weten. Het is een pakje voor de paus? Absoluut, ja, pakje. Het is ongeveer zo groot. Het is er niet toevallig een stropdas, hè? Nee. Want ik heb een probleempje en ik heb namelijk... Want dan zou jij... Oh. Mijn stropdas is vergeten. Ja, ja. Dus dan moeten we straks... Ik wou zeggen, mooi. Nee, maar ik bedoel, dat zou ik wel even kunnen lenen. Want ik kan niet zonder stropdas met de paus. Maar dan moeten we straks even in de winkel. Nou, ik weet niets bij dat overhemd. Dan kijkt de paus er nu na. Ja, dat is een beetje...
ben Matthij. Matthij van wie? Niet. Valentina. Nou, in het blue. Yes, because it is on this shirt. Yes. Nee, dat moet je niet doen. Daar staat als een tang op een varken. Ja, absoluut. Je moet gewoon een effe... No. Je moet een effe nemen, joh, want het is gekleurd hemd. En dan... Ja. En dat groene, die. Nou, dat is van. Deze. Ik koop ze wel, maar echt smaak heeft die geloof ik wel. Oh, nee. Nee? Ja, je moet ze ook bij het jasje bekijken, hè. De shirt is goed. Ik denk dat dit niet eens slecht is, weet je dat? Ja, maar is er niet nog een... winkel, want ik vind eerlijk gezegd die das bij dat jasje, dat zou ik niet doen. Ik bedoel, hij staat wel op die broek en die blouse. En dat betekent dus 50.000. Dat is een das voor 75 gulden. Dat is toch ontiegelijk duur. Dan beslis je toch niet in één minuut. Of we hebben geen tijd om... Nou, neem hem dan maar. Mens groot, hè, dit, hè? Ja, geweldig. Met al die beelden, hè. En daar binnenin is geloof ik het balkon, hè, waar die dat zondags altijd... Daar recht vooruit. Het angelenspit, hè. Hier, in het midden, dacht ik, hè. Op die tweede tussen die pilaren. Ja. Ik heb het idee dat ook het balkon is waar hij dan de zegen geeft. Ja, en Marijke zei dat hij... lang aan die rechterkant dan woonde, hè? Nee, dat is dat gedeelte hier. Oh, is dat dat gedeelte? Dat gedeelte is al hier. Oh, maar dat zo'n man daar in zo'n immens gebouw, met zo'n paar nonnetjes dan zo alleen woont, hè? Want hoe laat zou het beginnen? Wat? Hoe laat zou het beginnen? 12:00. Oh, zullen we zien ook. Oh, dus dat duurt er nog wel even. Prachtig beeldhouwwerk daar, hè? Ja. De laatste is het hier in Spiritus Sanct. Ciao d'avond, Jezus. Agnes Multico, het bijzonder dat deelnemer was aan de hoge bedewaar van de katholieke radioomroep uit Hilversum en de pelgrims uit het dekanaat Nijmegen in Nederland. Alsmede alle overige Vlaamse en Nederlandse aanwezigen. Ik wens u een mooi en onvergetelijk verblijf toe in Rome en het centrum van de wereldkerk, terwijl ik u en al uw dierbaren in uw vaderland van harte de apostolische zegen verleen. I'm presenting a surprise show. The biggest surprise is that we met you. God bless and you. Thank you. And can you say, please say to our audience, Sava Kerstfeest, Merry Christmas. Good morning, Sava. I have a present for you. Christmas. Merry Christmas, yes. Thank you. Happy Christmas. No. Good. Merry Christmas. Thank you very much. Thank you very much. Dutch. I'm Dutch, yes, Hollandisch. Goeiedag. Goeiedag. Dank je. Heilige Vader. Weet je, ik heb het idee dat hij het al heel goed wist. Goeiedag, zei je ook. Ja. Dit was uw wens? Ja. En maar dat ik ook een kruis kreeg, dus van hem. Dat hartstikke goed. Fantastisch, hè? Ja, helemaal. Ja.
ze zit hier naast me. Mevrouw Hendricks. Dat was toch een hele bijzondere ervaring. Maar wat zat er nou eigenlijk in dat pakje voor de paus? Want u wilde het niet zeggen en na afloop heb ik het ook niet gezien. Nee, maar heb je daar niet over nagedacht wat het wel zou kunnen zijn? Ik heb van alles gedacht, maar ik weet het niet. Nee. Geef het op. Want iedereen was even nieuwsgierig, hè? Want ja. Er zijn er meerdere geweest die je hoorde. Ik had iets voor de paus. Nou, het is een echt degelijk Hollands cadeau. Het zijn een paar pantoffels. Een paar zo van die... Is dat niet fantastisch? Ja. Pantoffels voor de paus. Ja, echt... Het zijn dus een paar slippers. Want ik heb natuurlijk moeten gokken naar de maat. En ik dacht, gemiddelde herenmaat is 43. En dat werd in de winkel dus bevestigd. Ja. En omdat het slippers zijn, hè, of je nou een beetje te groot of een beetje te klein hebt. Dat past wel. Ja, mobiel kan dat. En, maar ik dacht bij mezelf, voor het geval dat de paus ons voorbij loopt, heb ik voor alle zekerheid dus wel een kaartje erbij ingedaan en daar wat opgeschreven. Ja, precies. Dus zodat hij weet dus toch van wie de slippers zijn. Ja, Nederland. Dus mijn naam en dan Nederland erop. Dus niet het adres natuurlijk verder. Je hebt weer een pakkie. Ja, ik heb... Nou, dat is dan... eigenlijk maar een kleinigheidje. En dat wilde ik je bij deze overhandigen. Het is in Rome gekocht op het moment dat je ook iets voor je moeder kocht. Ja. Het is maar heel klein. En ik zou zeggen, pak het maar even uit. Erg lief. Ja, ik heb inderdaad een schilderijtje voor mijn moeder daarop gekocht. Het is jongen, jongen. Ik heb een etiketje aan de achterkant opgeplakt. Ter herinnering aan onze reis naar Rome van 8 tot 10 november 88. Mevrouw Hendricks. Toen wij in Rome waren, toen zijn wij ook in St. Pieter geweest. Ja. En ik ben zelf gek op de Pietà, die ik toen voor het eerst zag. Ja. En dit is dus de afbeelding. Jij hebt er ook bij gestaan. Ja, dat weet ik. Samen bij gestaan. Want dat was helemaal, hij was helemaal beschermd ook nog. Ja. En dit is dus de Pietà van Michelangelo. En daar ben ik altijd dol op. En, het is maar een kleinigheidje, maar uit een goed hart. Uit een goed hart. Ja, ja. Heel erg fijn om met u kennis te maken. En dank u wel voor het prachtige cadeautje. Ja, prima. Zo. Nog één ding op deze tweede kerstdag. Nee, geen broer uit Australië en geen vader uit Amerika. Want ik wil u iets vertellen vanavond, iets waar ik een beetje zelf mee zit. Ik krijg heel veel brieven voor de surprise show. Allerlei verrassingen die u voor elkaar bedenkt. En sommige komen in dit programma en andere weer niet. Dat gaat zo. En vaak, ook al zou je wel willen, maar kun je dan niets doen. Van zulke brieven zijn wij van de surprise show dan gewoon even stuk. Dan ben je ineens weer machteloos. Dan kun je even niet meer zingen van niets is echt onmogelijk. Zoals met deze brief van Wout uit Dordrecht. Hij schrijft, hallo Henny, jij vervult zoveel wensen. Misschien kun je ons ook helpen. Maar ik denk van niet. Ik ben Wout en mijn broertje en zusje zijn PNM. En we hebben een hele lieve mama, maar ze is zo verdrietig altijd. Eerst door mijn vader, die is nu dood. En al een paar jaar door de vader van mijn zusje. Ze moet altijd huilen. Kun je ons een papa geven die wel veel van ons houdt en die wel bij ons wil wonen? En die mama laat lachen. Ze is zo lief voor ons, maar ze huilt zo vaak. En dat wil ik niet. Dankjewel, Henny. Dankjewel, Wout. Mensen, wees lief voor elkaar. Zalig kerstfeest. Full of small surprises, it's a never-ending game. If nothing is impossible, you believe your eyes. If the unexpected brings a smile, that's a big surprise, surprise, surprise. The unexpected hits you between the eyes.
about a day that might bring surprise. It's the greatest feeling in the world, nobody denies. Surprise, surprise. The unexpected hits you between the eyes. The unpredictable. Around the corner, live from day to day. We never know when we fall in love, so let it carry you away. Surprise, surprise. It's the greatest feeling nobody denies. It's like the love and joy in disguise. The unpredictable, that's a surprise. You see, surprise, surprise.